Nou, als die panda's komen, dan mag ik wel eens een beetje gaan opruimen. Wat een zootje ze hier eigenlijk, zeg. Oh, wat gaan ze doen? Opruimen. Opruimen? Waarom? Omdat de panda's komen. Moet je eens even kijken met een rotje op de vloer, Henk. Ik ga er dus een beetje opruimen. Er is nog geen gezicht. Dan zal ik die panda's komen. Ik moet een goede indruk maken op die gasten. Ja, toch? Ach, maak je niet zo druk. Hij zal allemaal even meehelpen. Is het zo gebeurd, jongens? Kom op. Ik vind het allemaal erg overdreven voor die panda's. Nou, ik helemaal niet. Ik vind het enig dat ze komen. Ik trek mijn mooiste jurk aan. Wat heb je nou voor jurk? Ik ga hem even aantrekken. Wacht even. Nou, ben je benieuwd. Moet je nog even niet kijken, niet kijken, niet kijken. Oh, wat een spanning, zeg. Wat een spanning. Daar kom ik. Nou, hoe vind je hem? Hoe vind je mijn nieuwe jurk? Mooi, hè? Ja, wat zal ik ervan zeggen? Wat een lelijk ding. Hij is helemaal gerafeld. Ach, cultuurbarbaar. Nou, ik heb wel blijven ruimen, maar het schiet niet op, hoor. Ah, joh, laat toch gaan, joh. Kan je uitschelen? Die panda's die stinken zelf ook een uur in de wind. Ik ben benieuwd of die panda's al klaar zijn voor de reis. Ja, ja, ik heb alles al ingepakt, hè. Alles zit in dozen. Ik heb mijn hele huis leeggehaald. Wil je eens kijken? Even hier, zie je het? Alles is eruit. Hier stond de keuken. En hier, dit was de woonkamer. Dit was de slaapkamer. En, wacht even, die verhuizers hebben mijn bamboe vergeten. Hallo, verhuizers, er ligt nog bamboe. Hallo, verhuizers, er ligt hier nog bamboe. Hallo. Nou, ik vind me niks allemaal. Hey, houden jullie nou eens op met dat stro opruimen? We hebben dadelijk geen stro meer over hier in Apenkoot. Stoppen ermee. Kom op, Willem, snel. Kom kijken, ze gaan vechten. Hou eens op met het schoonmaken, zeg ik je. Stop me. We willen stro op de grond. Dat hoort bij apen. Stoppen met opruimen. Ze gaan door het lint. Ze gaan erop. Zo, hoppa. Gewoon stro op de grond. Zo hoort het hier te zijn. Zo, lekker stro. Dan komt de hoognarigheid van die panda's.